Ik had een hekel aan een spul. Ben ik even zeggen. Mijn vrouw zei altijd, ik leef in die nul. Nou, dat zal wel zo zijn, maar ik verdomme het om me in deze reden aan te passen. Nee, dat ook niet. Wie niet stelt of werkt, zal werken tot hij sterft. Daar ben ik hiervan. Ik stel net en ik erf net. Ik ga net naar de omkerken in Canada of een tante. Dus je zal wel werken tot je er bij Del vallen. Nou, daar komt het op Del. De eerste 65, dat weet ik het net, jong. En misschien ik wel tot 60, misschien wordt het 70. Ja, dat kan je ook makkelijk. Ik kan het maken, ja. Ja, ik ben wel aardig geven, hè, maar ja, je weet het nooit, hè. Nee. Zo, je kan wel worden dat je wil geven en dan wordt dat ze met het jaren lang uit, nu. Nou, daar heb ik niks aan. Maar je hoort die piano de soepel in, hoor. Ja. Je bent wel de man op een gemiddelde kermis, denk ik. Jawel. Ja, ik ga verleden keer ga ik met bij de Zwan, ik sla je op elkaar best, nu. Ja, dan heb ik de prijs. Ja, dat is heel wel, ja. Ja. 3 keer dat denk je naar boven. Ding. Ja. Dit is maar een Kelly. Maar melk je nog maar een hand? Ja. Ik wil geen melkmachine hebben. Nee. Maar ja, de mensen die in de buurt wonen, je melk maar hard, is te vet. Ja. Dat was een eiwijs idee. Vroeger hadden we altijd dat vet en niks minder van worden, ja. En dat breng je normaal toch naar zo'n melkcoöperatie of zo? Ja, maar die 22 liter dijen, dat is nog net, dat kan net, joh. Dat kan gewoon net. Zo, dan maar stekken we het 10 krijgen, dan wel. Maar dat kan nog net, joh. Nee, wat voor het eigen gebruik en dan zet je een paar met melk op de aanrecht en dan na het stenen gaat horen dat je lekker de slager om nu. Wat extra suiker erin, wat lekker hè? Ja? Ja. Ja, de mensen die weten net wat het is, joh. Nou, je zet bij ons wat. Aha. Muziek. En dan zo een dvd of zo. Maar net zo vaak, maar met grauwe muziek. Nou, dat kaartje. Maar je kent toch ook in een huis zitten? Dat kan wel in een huis zitten, ja. Maar ik zo vroeger kon ik in een huis zitten, maar overal, maar dat kan ook niet meer. Ik ben nu, ja, het is al even verbouwd en al even timmeren. Dus de vrouw zei, wil je uiteindelijk maar dat ik snijden kleren aan. Dat komt op Del. Aha. Nou, en ik film me net uit in mijn eigen huis, nou net. Nee? Nee, het is al erg en wit. Nou, ik ga net altijd zo'n keer aan en dan ga ik eraan zetten. Ja, voort, maar klauwen, voetrie. Nou, dat heb ik ook niet. Dat ging ik je zetten. We hadden een zaak vertimmeren. Nou ja, en toen is het alweer verloren en ja, vroeger werd het heel los. Ja, toen zei de memmen naar men, of toen we dat vroeger naar men, werd ouderwets en ja, ouderwets. Nou, het is nu een nieuwwets en daar heb ik een hekel aan. Ik ga een hekel aan een nieuwwets spul. Ben ik even zeggen. Nee, maar hoe maakt het nou verder? Hoezo? Nou ja, je kunt toch net altijd zomaar hier in het hokje zitten? Bij mij? Zo droeg en warm, ja. Maar dat ik wat in een vrouw zijn, denk ik. Ja. En wat zou die dan? Nou, dan ga je maar in het hokje. Nou, dan ga je in het hokje. Ze zei, ik vind het jammer. Ja, ik ken er niks van aan. Mijn vrouw zei altijd, ik leef in die nul. Nou, dat zal wel zo zijn, maar ik verdomme het om me in deze reden aan te passen. Nee, dat ook niet. Nee.
En hij dus altijd op dit plak winnen? Ja, ik ben geboren in Groningen. En daar kom je zo naar. Op het trekker staat hij even. Ja. Die houdt zit vaak hier in het hokje. Ja, daar zit ik. Daar zit ik. Net in een huis? Nee, dat is al even verbouwd. Wij vinden er niks aan, dat naaien gedoog. Daar heb ik een wijnsteen, die is, hoe oud is die? 60 hier. Hij is 60 jaar oud. Die heb ik als het roodbeeld kaart. Hermes. Heb ik helemaal op mij opknapt. Ja, hè? Die Heid en die broer zitten vaak in het hok. Ja. Ja, ik zit ook wel eens, maar ik ben nou er wat op uit. Gewoon bij andere mensen. Ik mag hun wel graag, daar is van, maar nee, ik ben nou over het boeten. Ja, precies. Hoe dan nergens. Ik ga net van om Hullian in een hokje te zetten. En binnen in een huis? Nou, daar ben we bijna nooit. Daar sleep ik alleen en niet ik alleen, eigenlijk. Ja, dat is Ja, vreemd, ja, ja. Als je elke jaar nog zo'n DVD of Ja. geheime zender De ervoor. lange zender. Ja. Tot kwartier union en dan is de tijd. Ja, kwartier union, ja, wat zien we Ja, er weer naar bij. Maar Ja? ja. En waar is het met hem? Ja, die is zo vermoord op jaarskepje en daarna is hij naar gericht naar de kazerne, want zij is de velvoerder bij de brandweer. Dus, We weten even niet tussenkant. Hey. We moeten zelf redden met dit nieuws. Komt dat wel goed? oh, Hoop ben het. ik zelf wel erg. Dat weet wel. Maar dan helemaal ooit wel een stoere mem zeker dan of net? Oh Ja. ja, zij is Bij de brandweer? Ja, de wel. brandweer. Wij stappen zo gewoon, ja. Ja. Dat klopt. De hele dag in de slaap met draaien van sukkerheden. Ja. Ja, wij zijn heel makkelijk, hè? Ja, we zijn nooit Wij binnen. zijn nooit ben. Daar ga ik je les van uit. Nee. Nee.